Een hele goede middag. Mijn naam is Armin Streenstra. Ik neem jullie vandaag mee tijdens de Facebook Live uitzending op de Paulus Potterlaan nummertje 11 in Rijswijk. Het is een jaren 30 woning, gelegen in het Rembrandtse kwartier. Loopafstand ook van Oud-Rijswijk. En een rustig straatje. We gaan de begaande grondwoning bekijken met een opkamer. Ik laat jullie eerst heel even de omgeving zien. En dan gaan we gauw naar binnen. Nou, de woning is gelegen op de kruising van de Lindenlaan. Bus 23 stopt hier ook voor de deur. Dus de openbaar vervoerverbinding is ook prima. En op een minuut of vijf lopen zitten we in Oud-Rijswijk. En deze leuke woning in het Rembrandtskwartier is gelegen aan de Pauluspottenlaan nummertje 11. Het leuke van de woning is dat we aan de zijkant ook nog een achterom hebben. Een brede achterom. Dus daar kunnen we straks nog eventjes aan de achterzijde kijken. Maar we gaan nu eerst naar binnen. En het... Zo, nou, gelijk de authentiek en thuis komen op ons af. We zijn in een klein tochtportaaltje. Glazen looddeur. En dan komen we in de hal. Met aan de linkerkant de meterkast. Het toilet aan de linkerzijde. En dan het leuke, het verrassende, de opkamer naar boven toe. Waarbij we één slaapkamer boven hebben zometeen. We komen direct binnen in de woonkamer. Mooie schaal. Er ligt op dit moment een laminaatvloer. Kunststof kozijnen, dubbel glas door het hele huis. Kiep kantoorramen. De wanden zijn allemaal strak afgewerkt. Nou, het is een zeer sfeervol huis en dat komt natuurlijk mede door de schuifseparatie. Zowel aan de linkerzijde als aan de rechterzijde hebben we nog bergkasten. We hebben de keuken met de tuin. En aan de linkerkant achterin hebben we een slaapkamer en een op dit moment een praktijkruimte en tevens de badkamer. Nou, we gaan even terug naar het begin. De tuin die gaan we later bekijken. Het is weer fantastisch weer. We zouden eigenlijk willen gaan zitten, maar dat gaan we niet doen. We gaan heel hard werken vandaag. Nou, we zijn net binnengekomen door deze voordeur. Ruim tochtportaal. En dan komen we eigenlijk gelijk bij een kast. En dat is de meterkast. De woning is voorzien van 8 groepen. Meerdere aardlekschakelaars. Dus dat is ruim voldoende. Nog wat bergruimte hier aan de linkerkant. Ook mooi een lekkere plek om je schoenen neer te zetten. Altijd handig zo'n kast. Dan komen we bij het toilet. Nou, het ziet er keurig uit. Fonteintje. Ja, en dit vind ik toch wel het leuke van het huis hoor. De opkamer. En een heel verrassend hier beneden in het hoekje. Mocht u een kat hebben, dan is dit een ideaal huis. De vorige bewoners hebben daar in het verleden een luik gemaakt waarin je netjes de kattenbak kan opbergen onder de trap. En we gaan de slaapkamer bekijken. Dus we hebben een begane grondwoning met een eerste etage. En de eerste etage is niks meer dan, maar ook niet minder dan deze slaapkamer. In de hoek hebben we de kast waar de cv-ketel hangt. En aan de slaapkamer heb je nog een
Heerlijk zonnig balkonnetje. Is lekker om de kamer te kunnen luchten. De tuin die we straks gaan bekijken met een achterom, dus dat is wel heel fijn. Dus je kan lekker achterom het huis in. Nou, het onderhoud is uitstekend. We hebben een actieve vereniging van eigenaren. Dat zie je ook hier aan de balkons. Het ziet er allemaal keurig uit. Ah, superleuk en gezellige slaapkamer. De eerste etage dus. Mochten jullie vragen hebben, stel ze gerust. Ik ga proberen om ze te beantwoorden. Zoals gezegd, de VVE is actief. Bijdrage €127 per maand. Zowel in de voorkamer als in de achterkamer met deze fraaie schouw. Ja, dit is gewoon een lekkere kamer. De voortuin. Ja, een erg rustig straatje. Dat is het voordeel van een ensuite. Veel bergruimte, bergkasten. Zowel links als rechts hebben we kasten. Het ziet er allemaal keurig verzorgd uit. Keuken, open keuken. Nou, dat is natuurlijk superleuk, supergezellig. Een losse koelkast. Uiteraard de vaatwasser. En de oven. En ook hier in de achterkamer hebben we weer zo'n fraaie schouw. Nou, we gaan vandaag starten met een groot aantal bezichtigingen. Het zijn er heel veel. We gaan tot vanavond laat door. En ja, ik weet dat een aantal mensen teleurgesteld zijn dat het niet meer mogelijk was om een bezichtiging te plannen. We gaan vandaag een hele groot aantal doen. We zijn hier zaterdag nog met een hele serie bezichtigingen. Mocht u naar aanleiding van deze video, mocht u naar aanleiding van de 360 graden foto's, de normale foto's, de teksten... is het wat ons betreft toegestaan om een bod uit te brengen. Mocht u behoren tot de hogere biedingen, dan gaan we u uiteraard nog de woning laten bekijken op het moment als het niet gelukt is om de woning te bezichtigen. Maar iedereen heeft in ieder geval een kans om een bod uit te brengen. De achterkamer, openslaan de deuren naar de tuin. Maar voordat we naar de tuin gaan, gaan we eerst nog eventjes kijken in een... Voorheen was dit de slaapkamer. Hij is op dit moment in gebruik als wasmachineruimte. Maar hij is groot genoeg om er een tweepersoonsbed in te zetten. En het voordeel is dat als je dan uit je bed stapt, dan stap je dus ook gelijk de badkamer in. Designradiator. Het is simpel wat dat betreft, maar op zich wel heel functioneel. Het toilet is, de douche is onder de trap gemaakt. Ventilatie. Dus je kan deze kamer kan je gewoon weer in gebruik nemen als slaapkamer. En op dit moment is die in gebruik als wasmachineruimte. En dat komt omdat de aanbouw op dit moment in gebruik is als een praktijkruimte. Maar ook hier kan je een prima werkkamer maken. Kleine slaapkamer kan ook nog. En het is ook mogelijk om deze praktijkruimte te benaderen zonder dat je door het huis heen komt. Want dan heb je hier aan de achterzijde een deur waarin we in de tuin terechtkomen.
en waardoor je dus ook de praktijkruimte kan benaderen. Nou, het is een lekkere zonnige tuin, zuidwesten. Vrij zonnescherm. En ook hier kunststof kozijnen, dubbel glas en openslaande deuren. Ze kunnen alle twee open. Aan de achterzijde van de tuin hebben we nog een berging. Prima plek voor de fietsen, brommers. En ook aan deze kant hebben we nog bergruimte. Nou, het grote voordeel is natuurlijk de achterom. Is dat we door de achterzijde uitkomen op de steeg waarmee we de video begonnen zijn. Mocht je aan je tuin willen klussen, dan is dat geen enkel probleem. Mocht je je motor in de tuin willen zetten, is het helemaal ideaal. Goed, dit was de Paulus Potterlaan nummer 11. Wij gaan zo meteen een groot aantal individuele bezichtigingen doen. Mocht u naar aanleiding van de video de woning ook willen bekijken, neem contact op met kantoor. Mijn naam is Armin Streekstra, ik ben van Diva Makelaars. Telefoonnummer 070-448-3160. 070-448-3160. U kunt contact opnemen met het kantoor. Misschien is er nog een mogelijkheid om de woningen zaterdag of misschien wel vandaag nog te bezichtigen. Bedankt voor het kijken, wie weet tot ziens.